Goed, vrienden van Friesland. En dan heb ik het over die iepen daar hier bij Omroep Friesland. Het weer ja, noffelijk. En het waren weer tegen noffelijk. Hielden voor alles wat georganiseerd was in de provincie. En het hield ik voor joen en vannacht. Wat? Het wordt een heldere joen en een heldere nacht. En daar trok ik aardig koud. De temperatuur gaat richting de 3 of 4 graden in het zuidoosten. 6 graden op de orenplakken en op de eilanden. Luidt die temperatuur natuurlijk wat hoger. Zo'n 8 graden onder invloed van het milde zeewetter. En de wind, nou, die zal zwak of matig wezen. Die komt uiteindelijk wat uit verschillende richtingen mee. We zetten terug naar morgen. Dan treffen wij het wel aardig bij u in Friesland. Want we hebben eerst nog wel even zinnen. In de midden rekt het bewolkt, berint de lucht. En houden we het waarschijnlijk nog correct droog. Of het zo al in het zuiden en het zuidwesten wezen maar met letter in de midden nog een beetje ruim valt. Ja, de temperatuur morgen 15 graden, wetterkoud, oostenwind, matig rond vrij krachtig. Krijg jou rond 4 wonen, maar in de midden wordt die wind al kracht 6, misschien wel kracht 7 in het kustgebied. Dus een waarschuwing van de wetensport. En dan wordt het klinkende klerenjest. In de nieuwtijd, in de nacht, ruim, flink wat ruim. Een hudde ontstormige wind uit het oosten waait. En vooruitzien naar de manje, dat jouw buiig waar. Maar de zinnen is er ook nog even bij, buien met kans op tonger. En als ik zeg notitie, ik heb weer buien met kans op tonger. Deze dagen, zonnetje of 16 graden. En op waanzin, ik heb weer een buiig waartype en ze zult wierd wezen, ze zult jestig wezen. En op waanzin gaat de temperatuur nog wat lager uitvallen. Nou ja, we met de manje maar weer even in het waarzin.